Vanavond gaan we in Roodnoot kijken naar Sweet Judy Blue. Een band die prachtig de nummers van Crosby, Stills, Nash en Young speelt. En ze komen helemaal niet zo ver van ons vandaan. Ze komen uit Utrecht. Ga je mee? We heten samen Sweet Judy Blue. We maken Crosby, Stills & Nash coverband zijn we. En ik ben Gildor. Ik ben Richard. Eric. En hoe zijn jullie er zo toe gekomen om Crosby, Stills, Nash & Young nummers te gaan coveren? Nou, Eric en ik zijn al vrij lang van het pothuis kennen elkaar. En dan speelden we altijd muziek uit die tijd, waaronder ook Crosby, Stills & Nash nummers. En toen lieten we dat aan Richard horen op een gegeven moment. En die vond dat ook heel vet. Dus toen, ongeveer 3 jaar geleden, zijn we met z'n drieën begonnen. Gaan ook heel mooi samen. Jullie, die harmonieën die klinken heel erg. Ook zoals Crosby, Stills en Nash & Young. Zo vlakbij dat we kan, is de bedoeling. Ik hou van de music act. Het is iets van mijn. Voor mijn leeftijd, maar het is iets van mijn leeftijd. Het is de soundtrack van mijn life, Crosby, Stills en Nash. Ik vind het heel makkelijk om deze muziek leuk te vinden. Ik ben van alle drie met minste kennis over Crosby, Stills en Nash & Young. Maar ik ben echt verliefd op alle nummers en ik vind het prima om alles te leren en luisteren. Is echt, ja, de drie stemmen tegelijk zijn echt mooi. En dat proberen wij inderdaad, wat Eric zei, we willen zo goed als doen. Misschien is dat moeilijk, maar we streven ons best te doen. Kennen jullie de muziek van Crosby, Stills, Nash & Young voordat jullie deze muziek hoorden? Nou, ik zelf niet, maar ik heb jouw muziek wel. En wat vond je ervan? Goed, ja, ik vond dat ze het heel goed konden overbrengen. Hele goede samenzang, mooi gespeeld en goede sfeer ervoor, een goede locatie voor de muziek. Dus ja, wat leuk. Natuurlijk met het recente overlijden van Crosby, toch ja, geeft het toch een ander laagje om nu naar die muziek allemaal te luisteren. Dat is wel bijzonder. Ja.